Opnieuw Verkonen. Zoekend naar het juiste spoor. Hier en daar al in de rug kijkend van achterblijvers. Wat een vermogen en wat een stuurmanskunst. Alsof zijn tegenstanders stilstaan, schiet. De Vin, ook hij is nog jong, alles voorbij. Verkonen, een man waar we in de toekomst nog veel van zullen horen. Hij zal ongetwijfeld op den duur overstappen naar een zwaardere klasse. Het gevecht blijft gaan tussen deze twee mannen, Verkonen en Strijbos, die langzaam maar zeker dichterbij kruipt. Achter hen strijden Alain Lejeune, Corrado Omadi en Kees van de Ven om de derde plaats. Kan Strijbos dichterbij komen? Hij zit nu praktisch aan het wiel van de Vin. Verkonen door het natte zand. En het gevecht gaat nu uitsluitend om de plaatsen 1 en 2. Waarbij Strijbos alle risico's neemt om binnendoor te steken. Maar voorlopig houdt Verkonen hem goed af. Verkonen is dan ook degene die gaat winnen voor Strijbos, Maddy, Lejeune en Van der Ven. Altijd lekker als je als eerste de achterblijver kunt passeren. Dan kun je namelijk de tweede man tegen de voorbijgestreefde coureur zetten. En dat doet hij hier. Kijk maar. Verkonen, winnaar van de eerste manche. Een spektakel voor de kijkers, dat is duidelijk. Maar Verkonen is de betere stuurman op dit moment. Ik zei het al, hij is nog jong. Maar toch heeft hij iets meer routine dan Strijbos. Die probeert het natuurlijk in die bochten, maar juist op de lange stukken komt zijn motor, zijn Honda, vermogen tekort. Verkonen, de winnaar. En Strijbos 2. De tweede manche dan. We zien Davy Strijbos. Opnieuw had hij een kopstart. En hij heeft een ruime voorsprong opgebouwd op de Italiaan Manso. Hij zal dan ook eerste worden voor Verkonen, die alsnog de tweede plaats pakt nadat Manso met pech uitviel. De voorsprong van Strijbos op Verkonen blijft 16 punten. Strijbos toch ook een meester in die sprongen. Heeft natuurlijk ook veel met de indoorcross te maken. Daar leren ze daar veel van. 16 punten blijft het verschil, dus eigenlijk een onbeslist. De Grand Prix van Brazilië vindt plaats in Belo Horizonte.
Een ongelukkige race in Argentinië met veel bandenpech en tweemaal een vierde plaats achter winnaar Verkonen. Plus het feit dat de FIM hem de 28 punten behaald in de grote prijs van West-Duitsland heeft ontnomen, maken Strijbos kansloos voor de wereldtitel. Vechten kan hij nog slechts voor een tweede plaats. De Belg Alain Lejeune is het eerste weg voor zo'n 40.000 toeschouwers en hij houdt de leiding. Lejeune heeft een deal gemaakt met Strijbos, evenals trouwens John van den Berg. Zij zullen proberen om Strijbos te helpen. De enige kleine kans op de wereldtitel blijft voor de Nederlander als Verkonen te ver achter zou komen en het puntenverschil goed gemaakt kan worden doordat Verkonen niet in de punten rijdt. Alain Lejeune voorlopig aan de leiding. Hij sleurt het geheel voor met op een tweede plek John van den Berg. Opvallend toch hoe de Belgen altijd weer in staat zijn in alle klassen goede coureurs af te leveren. Dat is een Braziliaan die meekoerst, maar hij staat inmiddels op een ronde. Da Silva heet de man. En Lejeune neemt geen risico met deze mogelijk gevaarlijke coureur. Dit is van den Berg. Kijk eens hoe knap hij stuurt. Hij heeft nu de leiding voor Lejeune. En het wachten is nu toch op de grote mannen. Lejeune en van den Berg trekken het tempo. Maar de strijd moet gaan tussen Verkonen en Strijbos. Daar is hij, Pekka Verkonen. De wereldtitel kan hem niet meer ontgaan. Strijbos zit nu achter hem op een tweede plek. En zal ongetwijfeld een laatste verwoede poging ondernemen. Om, zoals eerder dit seizoen, het publiek te laten genieten van dat stuivertje wisselen aan de kop. Daar is hij. Ele sente a pressão da perseguição do David Strijbos. Kijk eens, hij probeert alles. Maakt een kortere bocht. Verliest dan toch even wat gas en nu gaat hij binnendoor. Strijbos aan de kop. En dan weer Verkonen. Die zet zijn wiel er gewoon voor. Verkonen op kop, Strijbos er vlak achter. Magistraal sturend. En we moeten maar eens gewoon luisteren naar die enthousiaste Braziliaanse verslaggever. Que bonito esse mundial de motocross. A reta de chegada, liderança de Pekka Verkonen. David Strijbos ali, passou por dentro, ele compensa por fora. Tá demais esse pega. A liderança agora. David Strijbos, Pekka Verkonen. É o segundo colocado. Assume a liderança David Strijbos. Essa liderança e essa diferença lhe vale 3 pontos a mais. Vitória desta primeira bateria mais próxima. Primeiro salto. O segundo. Bonito David Strijbos. Perseguindo a vitória. E uma vantagem de 3 pontos que reduz para 6 a de Pekka Verkonen. Aí David Strijbos procurando, chegando, levantando o braço e vibrando com a grande vitória. David Strijbos, número 6. Grande vencedor da primeira bateria. De overwinning dus voor Davy Strijbos. En in Brazilië weten ze nu wie dat is. De start van de tweede manche dan. En let u op. De bocht in. De tweede bocht dan. En daar valt Davy Strijbos. Stuurt iets te ruim. En John van den Berg neemt de leiding. En wat doet Strijbos? Kan hij terugkomen? Daar is hij, bezig aan een geweldige inhaalrace op van den Berg en Verkonen die hier even onderuit gaat. En Strijbos gaat door. Com esse esforço fantástico de David Strijbos. Ele agora, depois de cair... Erg goed wat Strijbos hier doet. Karakter heet dat.
Agora salta Strabos. 10 segundos a diferença.